Ladies and gentlemen, we got him. Ja, we hebben hem. Sergio Busquets met 80 pace. Wij gaan hem vandaag reviewen, dus let's go. Ja, Sergio Busquets dus, player moments, drie ster, normaal hoog. 80 pace in totaal, 83 sprint speed, 67 versnelling, 92 korte paas, 86 lange paas, 87 verdedigen met 90 verdedigend inzicht, een echte teamspeler. 87 agressie met 87 stamina. We spelen hem in de 4-2-3-1. Als CVM die achterblijft tijdens de aanval in het midden afdekt. Dan is dit onze eerste tegenstander. Een heel leuk team. Een Servisch team volgens mij. Een aantal grote namen in dat team. Niet een super goed FIFA team natuurlijk. Ondertussen hier Müller. Op Grimaldo. We spelen hem terug naar Cucurella. En daar is Busquets. En een beetje houterig. Deze actie, daarom verliest hij de bal ook. Maar je ziet zijn versnelling, hoe hij terug wil komen. Dat is gewoon een dikke prima. Dus je gaat straks natuurlijk in het eindscherm ook zien wat ik van deze Busquets kaart vind. Ik zou hem, ja, dat zul je straks wel van me horen. Maar hier Busquets weer met een goede dribbelactie en een goede paas met zijn linker. Ik weet niet of dit zo een doelpunt wordt. Volgens mij niet. Maar dat was een hele goede voortzetting van de aanval van Sergio Busquets. Deze kaart is uitgekomen op de, moet ik even heel goed denken, op maandagavond. En hier Busquets trouwens, je ziet, hij kan hem net niet onderscheppen. Dat is dom gedaan van mijzelf. De tegenstander ondertussen met een schot. En hier Busquets vlak voor de rust met een lange bal op het deco. En dat is een prima lange bal. En daarom ook die 86 long passes. Dat is gewoon heel erg prima. Dan zitten we in de tweede helft direct naar de aftrap. Robben wordt, of onderschept de bal goed. En uiteindelijk komt de bal ook nog bij Busquets. Dat is hier. En goed met zijn lichaam gebruikt. Kan hij een paas. Kan hij opendraaien, kan hij een paas geven. We scoren uiteindelijk deze aanval. Dus Busquets heeft eigenlijk een aandeel gehad in deze aanval. Hier weer mijn tegenstander aan de bal. Het is persoonlijk wat lastiger om. Prima onderschepping trouwens van Busquets. En je ziet ook zijn paas. Zou normaal aangekomen zijn met deze game. Die maakt hem niet goed. Die paas niet. Maar zelf onderschept uiteindelijk. En daardoor kunnen wij in een aanval terechtkomen. Voor deze reviews natuurlijk. De aanvallend ingestelde spelers, zoals aanvallers en aanvallende middenvelders. Dat is makkelijker om te reviewen, omdat die veel meer in de aanval zitten. Ik heb deze wedstrijden ben ik ingegaan met de gedachte van ik ga gewoon. Trouwens, een hele goede opendraactie van Busquets. De paas is dan niet heel goed, maar met zijn linker, Drista Wiekvoet, toch een prima paas. Deze reviews zijn trouwens moeilijker om op te nemen, omdat het verdedigende spelers zijn. Hier trouwens. Prima versnelling en het schot, dat moet er eigenlijk in van die positie, maar goed. 70 shooting heeft hij volgens mij, dat is niet super goed. Maar voor een CVM is het eigenlijk niet nodig om zo ver op te komen. Wat ik wilde zeggen voor deze reviews, is dat het vrij lastig is om deze reviews te maken. Omdat je niet geforceerd. Alleen maar op Busquets de bal geven en dan met hem scoren. Want dan komt hij niet in zijn kracht natuurlijk. Zijn kracht is verdedigend, werk leveren. En paasjes verstrooien. En ik ben deze wedstrijd ook ingegaan van ik ga gewoon drie wedstrijden spelen. Want we hebben drie wedstrijden uiteindelijk gespeeld. De laatste wedstrijd zit er trouwens niet in. Want dat was zo'n saaie wedstrijd. Daar was eigenlijk geen Busquets momentje in voorgekomen. Maar Busquets als CVM. Ik heb hem niet, hij is niet opgevallen in mijn geval. En dat is denk ik wel een goed teken voor een CVM, dat hij niet opvalt. Maar het is ook een teken, het is niet dat hij super veel opvalt in zijn acties. Want je ziet ook in de clipjes die voorbij komen, een aantal normale onderscheppingen. Het is geen speciale speler. En
Aanvallende spelers zijn makkelijker te reviewen, want die kun je in de aanval met goals, met hoe ze dingen schieten, hoe ze dingen bewegen. In de aanval kun je daarmee dingen bepalen en besluiten. Maar met verdedigende spelers is het toch meestal het geval. Komt hij vaak in acties waarin hij goed wordt, of komt hij vaak in acties of situaties dat hij me tegenvalt? Hier Busquets trouwens probeert hem te onderscheppen, maar dat is dan mijn eigen domme fout door steeds op het kruisje of rondje te drukken om die bal te kunnen onderscheppen. Hier Busquets. Prima onderschepping, waardoor we uiteindelijk een grote kans krijgen volgens mij. Of in ieder geval de aanval kunnen voortzetten. Hier een balletje op de lat en die bal komt uiteindelijk bij Busquets terecht. En kijk naar die onderschepping, heel erg mooi, heel goed. En ongeveer dezelfde actie als net, we schieten en we scoren niets. En dan zijn we al bij het eindscherm. De meta-rating van Busquets is een 7 van de 10 sterren. Fun-rating is 8 van de 10 sterren. Overall-rating ook 8. Skills natuurlijk 3. Weakfoot ook 3. Zijn goede stats zijn echt zijn korte paas, zijn zelfbeheersing, zijn balbeheersing, zijn onderscheppingen, zijn dekking, zijn staande tackle en zijn stamina. Zijn echt dikke pluspunten. En minpunten zijn wel de 67 versnelling. Is net te laag eigenlijk. 80 balans is ook net te laag. 81 kracht vond ik een nadeel. 83 lenigheid is gewoon ook niet super goed. Voor de chemistry staal moet je een shadow gebruiken om die pace optimaal te krijgen. Kost je ongeveer 180k. Je hebt linkjes met Messi, Ramos en Fati. En op de vraag, moet je deze SBC voltooien? Misschien. Als jij een fan bent van Busquets, doe hem. Als je Barcelona fan bent, doe hem. Als je een La Liga team hebt, doe hem. Anders moet je hem niet doen. Dan is dit het einde van de video. Hopelijk heb je genoten van deze review en ben je erachter gekomen of je Busquets moet doen of niet. Als je dat vond een leuke video vond, doe even duimpje omhoog natuurlijk. Vergeet niet om te abonneren. We zijn onderweg naar de 100 abonnees. Duurt nog wel even, maar wil jij mij helpen in dat stapje naar de 100? Abonneer dan even. Zet het belletje aan. Dan mis je nooit meer wanneer we live zijn of wanneer er een nieuwe video is. Hopelijk tot een volgende keer.